Hallo lieve luisteraars. Vandaag praten we in het Nederlands over gezondheid. We laten zien hoe je veilig en helder over gezondheid praat. Ik geef veel voorbeelden en we leren de belangrijkste zinnen en woorden. Zo leert iedereen stap voor stap. Dat klinkt geweldig. Ik denk dat veel beginners bang zijn om over ziektes te praten. Dat is normaal. Gezondheid is persoonlijk, maar taal helpt om open te zijn. Waarom heb je dit onderwerp voor vandaag gekozen? Omdat gezondheid iedereen aangaat. We praten bijna elke dag over een doktersbezoek, sport of voeding. Als je de juiste woorden kent, voel je je zekerder. Ik vind ook dat het Nederlands veel duidelijke uitdrukkingen heeft die je makkelijk kunt leren. Klopt. Ik herinner me mijn eerste afspraak bij de dokter in het Nederlands. Ik was heel nerveus. Oh, vertel alsjeblieft meer. Onze luisteraars herkennen dit vast ook. De dokter stelde veel vragen. Ik begreep maar de helft. Gelukkig wees hij op een plaatje en ik kon knikken. Daarna leerde ik belangrijke woorden zoals hoofdpijn en bloeddruk. Sindsdien oefen ik. Heel goed voorbeeld. Juist zulke situaties willen we vandaag makkelijker maken. Welke onderwerpen behandel je eerst? Ons plan heeft 4 delen. Eerst het doktersgesprek, dan voeding, daarna sport en tot slot ziekte en dood. Stap voor stap, oké? Klinkt duidelijk. Ik ben er klaar voor. Perfect. Voor we beginnen leg ik 3 handige regels uit. Oh, spannend. Vertel ze alsjeblieft. Eerste regel, spreek langzaam en adem rustig. Tweede regel, herhaal belangrijke woorden, zodat ze blijven hangen. Derde regel, stel vervolgvragen zoals, bedoelt u pijn of druk? Zo voorkom je misverstanden. En bij gezondheid wil je zeker geen misverstanden. Deze regels helpen in elke gezondheidssituatie. Dank je, dat is heel duidelijk. Graag gedaan. Heb je nog vragen voordat we dieper gaan? Slechts 1. Hoe kan ik beleefd zeggen dat ik iets niet begrijp? Zeg gewoon, sorry, ik heb dat niet begrepen. Kunt u het alstublieft herhalen? Of korter, nog een keer alsjeblieft. Super, dat onthoud ik. Misschien willen onze luisteraars nu meteen oefenen. Zeg de zin hardop mee. Ja, doe mee, mensen. Hardop spreken helpt veel. Fantastisch. Dat was de inleiding. Straks beginnen we met deel 1, het doktersgesprek. Ik ben benieuwd. Voor we beginnen wil ik onze luisteraars iets vragen. Welke gezondheidsonderwerpen maken jullie onzeker? Schrijf ons jullie gedachten. Dan kunnen we ze in latere afleveringen behandelen. Goed idee. Ik denk dat de vragen ook andere leerlingen helpen. Absoluut. Samen leren is makkelijker. Marcus, kun je nog een kort voorbeeld van een eenvoudige gezondheidsvraag geven? Natuurlijk. Bijvoorbeeld, waar doet het pijn? Of, sinds wanneer hoest u? Dat zijn basisvragen. Ik zie dat de structuur vaak vraagwoord plus werkwoord plus onderwerp is. Dat helpt. Precies, goed opgemerkt. Op deze patronen komen we later terug. Terwijl jullie water pakken, herhaal ik nog even de 3 regels. Langzaam spreken, belangrijke woorden herhalen, vervolgvragen stellen. Zo blijft alles hangen. Erg goed, Lotte. Jouw leerstijl is voorbeeldig. Misschien pauzeren sommigen de podcast al om na te spreken. Dat is perfect. Ben je klaar voor het gesprek bij de dokter, Lotte? Zeker, Marcus. Ik denk dat veel leerlingen nu nieuwsgierig zijn. Goed. Stel je voor, je komt de praktijk binnen. Wat zeg je eerst? Misschien zeg ik, goedendag, ik heb een afspraak bij dokter De Vries. Perfect. Dat is duidelijk en beleefd. Je kunt ook alleen zeggen, ik heb om 10 uur een afspraak. En als ik geen afspraak heb? Dan zeg je,
Ik heb dringend een dokter nodig of ik heb erge pijn, kunt u me vandaag onderzoeken? Je moet je zorgpas altijd bij je hebben. Wat is eigenlijk een zorgverzekering? Een zorgverzekering is een organisatie in Nederland die je helpt als je ziek bent. Ze betaalt bijvoorbeeld de dokter, het ziekenhuis of medicijnen. Elke maand betaal je geld aan de verzekeraar. Dat geld heet premie. Word je ziek, dan hoef je niet alles zelf te betalen, want de verzekering vergoedt de kosten of een groot deel. In Nederland is een zorgverzekering verplicht. Dat betekent, iedereen moet een verzekering hebben. Er zijn basisverzekeringen en aanvullende verzekeringen. De meeste mensen hebben alleen de basisverzekering. Oké, dank voor de uitleg. Na de aanmelding wacht ik in de wachtkamer. Dan roept de assistente mijn naam. Precies. Als zij je vraagt mee te komen, kun je dank u zeggen en haar volgen. Nu ben ik in de behandelkamer. Wat vraagt de dokter als eerste? Vaak vraagt hij, wat brengt u hier? Of, waar doet het pijn? Ik zou antwoorden. Ik heb sinds 2 dagen hoofdpijn. Erg goed. Let op het woord sinds. Het toont duur. Dus sinds 2 dagen of sinds gisteren. En als ik niet zeker weet hoe lang iets al pijn doet? Dan kun je zeggen ongeveer of ik denk sinds een week. Dat is prima. Oké, dus ongeveer sinds een week of ik denk sinds een paar dagen. Juist. Je leert snel. Welke verdere vragen stelt de dokter meestal? Hij vraagt vaak naar klachten. Heeft u koorts? Gebruikt u medicijnen? Heeft u allergieën? Ook over familie. Komen zulke ziekten in uw familie voor? Dat is veel informatie. Hoe kan ik de woorden onthouden? Maak een lijst. Schrijf het symptoom in het Nederlands en in je moedertaal. Lees het vaak hardop en herhaal het voor je naar de dokter gaat. Goeie tip. Heb je voorbeelden van veel voorkomende symptomen? Ja, hoest, verkoudheid, koorts, misselijkheid, duizeligheid, diarree, uitslag, rugpijn, hoofdpijn. Er zijn natuurlijk ook botbreuken, overgeven, koude rillingen en nog veel meer. Ik ken er een paar, maar uitslag en koude rillingen waren nieuw voor mij. Uitslag betekent rode vlekken op de huid. Dat woord is belangrijk. Veel mensen krijgen meerdere keren in hun leven uitslag. Er zijn veel mogelijke oorzaken. Vaak is het onschuldig, maar als het na een paar dagen niet weg is of erger wordt, ga dan naar de dokter. Koude rillingen zijn wanneer je lichaam trilt en je het koud hebt terwijl dat eigenlijk niet nodig is. Je ligt dan met dikke kleding en een kruik in bed en hebt toch kou. Ah, dat herken ik. Koude rillingen gaan vaak samen met koorts, toch? Ja, dat klopt. Dank je. Wat zeg ik als ik een recept nodig heb? Je kunt zeggen, kunt u alstublieft een recept uitschrijven? Of korter, ik heb een recept nodig. En als ik een ziektebriefje nodig heb omdat ik niet kan werken? Vraag, kunt u mij ziek melden? Veel artsen begrijpen dat meteen. Meestal beginnen zij er zelf al over. Soms wil de dokter bloed afnemen. Hoe zegt hij dat? Hij zegt vaak, we doen een bloedafname. Of, ik moet wat bloed bij u afnemen. Klinkt logisch. Wil hij ook mijn bloeddruk meten? Ja. Hij zegt, ik meet uw bloeddruk. Jij antwoordt gewoon oké of graag. Daar hoef je niet bang voor te zijn. Hoe gaat het verder als ik de kamer verlaat? Je gaat naar de balie. Daar krijg je het recept, een verwijsbrief of een nieuwe afspraak. Daarna zeg je tot ziens. Heel duidelijk. Wat bedoel je met een verwijsbrief? Een verwijsbrief is wanneer de huisarts je naar een andere arts stuurt,
voor een exacte diagnose. Dat is vaak een specialist voor jouw klacht. Bij een botbreuk stuurt de huisarts je bijvoorbeeld naar een orthopeed met apparatuur om botten te onderzoeken. Ah, dat klinkt logisch. Heb je een compleet voorbeeldgesprek van begin tot einde? Ja, de tekst ligt voor je. Jij speelt de patiënten en ik speel iedereen van de praktijk. Daar gaan we. Goedemorgen, ik heb om 9 uur een afspraak. Goedemorgen, mevrouw Jansen. Heeft u uw zorgpas bij u? Ja, alstublieft. Dank u. Heeft u ook een verwijsbrief van uw huisarts? Ja, die heb ik hier. Heel goed. Neemt u alstublieft plaats in de wachtruimte. Dank u. Mevrouw Jansen, wilt u naar kamer 1 komen? Goedemorgen, dokter De Vries. Goedemorgen. Wat brengt u hier? Ik heb sinds 3 dagen erge hoest en koorts. Heeft u ook pijn op de borst? Alleen een lichte brand bij het ademen. Heeft u nog andere klachten, bijvoorbeeld hoofdpijn of vermoeidheid? Ja, ik ben erg moe en heb hoofdpijn. Goed, ik luister nu naar uw longen. Adem diep in, alstublieft. Oké, Adem nog eens diep in, alstublieft. zo. Ja, dank u. Uw bloeddruk is ook een beetje hoog. Oh, dat wist ik niet. Dat is nu niet ernstig. We houden het in de gaten. Is het iets ernstigs? Nee, het lijkt op een infectie. Wat moet ik nu doen? Ik schrijf u hoestsiroop voor. Drink veel en rust uit. Heb ik een ziektebriefje voor het werk nodig? Ja, ik schrijf u 3 dagen ziek. Vergoedt de zorgverzekering de kosten? Ja, de verzekering betaalt de behandeling en de medicijnen. Hartelijk dank. Graag gedaan. Komt u terug als het niet beter wordt. Dat doe ik. Dank u wel, dokter De Vries. Beterschap. Tot ziens. Tot ziens. Super, dat was heel behulpzaam. Ik kon alles volgen en heb alles begrepen. Mooi. Beste luisteraars, pauzeer even en spreek de dialoog na. Ja, hardop oefenen maakt een groot verschil. Nog een tip. Gebruik gebaren. Wijs op je hoofd als je hoofdpijn zegt. Dat helpt om het te onthouden. Goed idee. Zo koppel je het woord aan een beweging. Wil je de belangrijkste zinnen kort herhalen? Graag. Ik heb een afspraak. Waar doet het pijn? Sinds wanneer? Ik heb een recept nodig. Tot ziens. Perfect samengevat. Daarmee eindigt ons deel over het doktersbezoek. Ik voel me al veel zekerder. Dank je, Marcus. Graag gedaan. In het volgende deel praten we over gezonde voeding. Spannend. Voor we verder gaan wil ik onze luisteraars iets vragen. Heb je ooit in het Nederlands met een dokter gesproken? Zo ja, wat vond je het moeilijkst? Schrijf ons je voorbeelden. Ik weet zeker dat jullie verhalen anderen helpen. En denk eraan, fouten zijn normaal. Elke stap brengt je vooruit. Nu praten we over voeding. Oh ja, ik wacht hier al op. Ik kook graag. Mooi zo. Gezonde voeding is een groot thema in Nederland. Wat noemen Nederlanders eigenlijk gezonde voeding? Veel mensen kiezen verse producten, weinig suiker en genoeg groente. Gezonde voeding is belangrijk voor lijf en gezondheid. Je moet veel groente eten, want dat bevat veel vitamines. Eiwit voor spieren komt uit vis, eieren of peulvruchten. Vezels helpen de spijsvertering en zitten in volkoren en groenten. Gezonde vetten uit noten, zaden of olijfolie zijn goed voor het hart. Eet weinig suiker en kant-en-klaar eten, want dat is vaak ongezond. Bewust eten is ook belangrijk, daar praten we zo over. Klinkt logisch. Welke woorden moet ik eerst leren? Hier komen 5 belangrijke woorden. Fruit, groente,
volkoren, zuivel, vlees. Volkoren is brood met hele granen, toch? Klopt, bijvoorbeeld volkoren brood of volkoren pasta. Ik houd van volkoren brood met avocado. Goede keuze. Avocado geeft gezonde vetten. Hoe vraag ik in de winkel om biofruit? Je kunt zeggen, heeft u bio-appels? Of is dit lokaal? Lokaal betekent uit de buurt. Klopt. Veel klanten vragen dat. Zijn er typische Nederlandse gerechten die gezond zijn? Ja, bijvoorbeeld ovengroenten, erwtensoep of gerechten met aardappelen. Aardappelen bevatten weinig calorieën per groot volume. Je voelt je dus sneller vol met minder calorieën dan bij pasta. Calorieën zijn ook een groot thema bij gezond eten. Veel mensen denken, veel calorieën is ongezond. Dat dacht ik ook. Leg me de calorieën uit. Calorieën zijn energie voor het lichaam. Je lijf heeft calorieën nodig om te werken, te bewegen en warm te blijven. Veel calorieën zijn niet automatisch slecht. Het hangt af van de bron van de calorieën. Voedsel met gezonde vetten, zoals noten, avocado of olijfolie, bevat veel calorieën. Toch zijn ze gezond en houden ze je lang vol. Ze geven goede energie. Te veel calorieën uit suiker en ongezonde producten kunnen tot overgewicht leiden. Suiker laat je insuline snel stijgen. Daarna krijg je weer snel honger en eet je meer. Op lange termijn is dat niet goed voor je lichaam. Let daarom niet alleen op het aantal calorieën. Kijk ook naar de kwaliteit van het voedsel. Elke persoon heeft een basisverbruik aan calorieën per dag. Dat is de energie die je lichaam nodig heeft, zelfs als je weinig beweegt. Je kunt dit basisverbruik ongeveer uitrekenen. Dan weet je hoeveel calorieën, vet, eiwit en koolhydraten je per dag nodig hebt. Ben je extra actief door sport of zwaar werk, dan heb je meer calorieën nodig. Die komen bovenop je basisbehoeften. Reken dit vooral uit voor inzicht, niet om elke dag streng te tellen. Eten moet leuk blijven, smaken en geen dwang worden. Ik snap het. Het klinkt logisch. Laten we gezonde gerechten noemen die ook lekker zijn. Graag. Er zijn veel gezonde gerechten die ook erg lekker zijn. Bijvoorbeeld ovengroenten met wat olijfolie en kruiden. Havermoutpap met fruit en noten is een goed ontbijt. Volkoren pasta met kip en groente vult en is in balans. Een avocadosalade met tomaat en zaden geeft gezonde vetten. Rijst met gehakt en broccoli is simpel en voedzaam. Ook een aardappelovenschotel met feta kan gezond zijn als je verse ingrediënten gebruikt. Gezonde voeding kan dus heel afwisselend en erg smakelijk zijn. Oh ja. Ik maakte gisteren nog ovengroenten. Ik legde meteen aardappelen op de bakplaat. Dat was echt lekker. Welke kruiden gebruik jij? Meestal? Ik gebruik rozemarijn, tijm en peterselie. Lekker. En wat met drinken? Water blijft het beste. Iedereen moet minstens 2 liter per dag drinken. Ik vergeet vaak te drinken. Ja, veel mensen vergeten water te drinken. Zet een fles op tafel. Dan denk je eraan. Goede tip. Hoe zeg ik dat ik water zonder prik wil? Zeg, ik wil graag plat water. En water met prik heet bruisend water? Ja, of gewoon mineraalwater. Iedereen begrijpt dat. Wat is een typisch Nederlands ontbijt? Vaak brood met kaas of jam, muesli plus koffie of thee. Is jam niet erg zoet? Ja, daarom met mate eten. Een klein lepeltje is genoeg. Hoe zeg ik dat ik vegetariër ben? Zeg, ik eet geen vlees. Of, ik ben vegetariër. En vegan? Dan, ik eet geen dierlijke producten. Ik ben vegan. Goed om te weten.
Sommige restaurants hebben symbolen daarvoor. Klopt. Op de menukaart staat vaak een symbool. Een blaadje is meestal vegetarisch. 2 blaadjes vegan. Hoe vraag ik om minder zout? Zeg, graag weinig zout. Of, kunt u het zoutarm maken? Zoutarm, interessant woord. Ja, net als vetarm of suikervrij. Ik hoor vaak vezels. Wat betekent dat? Vezels zitten in volkoren, fruit en groenten. Ze zijn goed voor de spijsvertering. Hoe zeg ik dat ik iets niet verdraag? Zeg, ik verdraag dat niet. Of, ik krijg er buikpijn van. Erg handig. Heb je tips voor een restaurantbezoek? Ja, lees de kaart rustig. Vraag, wat raadt u aan? Zeg je wensen duidelijk. Dat ga ik proberen. Wil je een mini-rollenspel doen? Graag. Ik ben de serveerster, jij de gast. Prima, daar gaan we. Goedenavond, wat mag het zijn? Ik wil graag een gemengde salade zonder ui, alstublieft. Wilt u er brood bij? Ja, maar volkorenbrood, als het kan. Natuurlijk. En om te drinken? Een groot plat water, dank u. Komt zo. Dank je. Einde van het spel. Dat was leuk en kort. Beste luisteraars, speel dit thuis na. Het helpt veel. Ik voel me nu zekerder in het restaurant. Mooi. Tot slot 3 handige zinnen. Ik ben benieuwd. Eerste zin. Ik neem het dagmenu. Tweede. Kunt u het vegetarisch maken? Derde. De rekening alstublieft. Die zinnen leer ik uit het hoofd. Heel goed. Daarmee sluiten we het thema voeding af. Ik kijk al uit naar het sportdeel. Precies. Nu gaat het om sport en beweging. Super, dat is mijn lievelingsonderwerp. Heel goed. Beweging houdt lichaam en geest gezond. Dat klopt. Maar veel mensen weten niet hoe ze beginnen. Precies. Daarom leggen we vandaag belangrijke woorden en zinnen uit. Welke sporten zijn in Nederland populair? Voetbal staat op 1. Ook hardlopen, fietsen, zwemmen en krachttraining zijn populair. Basketbal en handbal eveneens. Ik ga graag hardlopen in het park. Perfect. Dan ken je vast het woord hardlooproute. Ja, mijn hardlooproute is 5 kilometer lang. Heel goed. Onthoud ook opwarmen en rekken. Beide verlagen het blessurerisico. Wat betekent opwarmen precies? Lichte beweging voor de training. Bijvoorbeeld langzaam lopen of armen draaien. Zo wordt je lichaam warm en daalt het blessurerisico. En rekken doe ik na het hardlopen. Juist. Zeg dan, ik rek mijn spieren. Veel beginners krijgen spierpijn. Hoe leg ik dat uit? Spierpijn is pijn na ongewende inspanning. Je zegt, ik heb erge spierpijn in mijn benen. Is er een truc ertegen? Rustig uitlopen en veel water drinken helpen. Ik hoorde dat magnesium helpt, maar dat weet ik niet zeker. Hoe motiveer ik mezelf om regelmatig te sporten? Stel kleine doelen. Bijvoorbeeld, ik loop vandaag 10 minuten. Klinkt haalbaar. Welke uitrusting heb ik nodig? Goede schoenen zijn het belangrijkst. Zeg in de winkel, ik zoek hardloopschoenen met goede demping. Demping betekent schokdemping, toch? Precies. Het beschermt de gewrichten. Sommigen trainen liever thuis. Gebruik dan je eigen lichaamsgewicht. Bijvoorbeeld push-ups, squats en planks. Planks zijn onderarmsteun in het Nederlands, toch? Ja, de zin is, ik hou de onderarmsteun 60 seconden vast. Heb je een voorbeeld van een korte thuisworkout? Ja, 3 rondes, 10 squats, 10 push-ups, 20 seconden plank. Dat duurt maar een paar minuten. Precies. Belangrijk is dat je het vaak doet.
Hoe zeg ik dat ik 2 keer per week train? Zeg, ik train 2 keer per week regelmatig. En als ik helemaal geen tijd heb? Integreer beweging in je dag. Neem de trap, loop, sta vaker op. In Nederland hoor ik vaak het woord stappen. Ja, veel mensen tellen stappen. Een doel is 10.000 stappen per dag. Hoe vraag ik een vriend naar zijn sportplan? Hoe vaak train jij? Of welke sport doe je nu? Goede vragen voor small talk. Precies. Sport verbindt mensen. Ik heb nog een vraag over de sportschool. Vraag maar. Hoe meld ik me bij de balie aan? Zeg, ik wil graag een proefles plannen of ik ben geïnteresseerd in een lidmaatschap. En hoe vraag ik naar lessen? Zijn er yogalessen? Of wanneer is Zumba? Wat met zwemmen? Ik hou van water. In het zwembad zeg je een kaartje alstublieft of is er een baan voor snelzwemmen? Hoe heten die hulpmiddelen? Die plankjes? Dat zijn zwemplankjes. Vraag gewoon, mag ik een zwemplankje lenen? Super. Heb je veiligheidstips? Drink genoeg, luister naar je lichaam en neem pauzes. Klinkt logisch. Liever langzaam opbouwen. Precies. Zeg tegen jezelf, vandaag een beetje, morgen iets meer. Zo blijft de motivatie. En vergeet plezier niet. Kies een activiteit die je echt leuk vindt. Ik dans graag. Telt dat ook als sport? Zeker, je kunt zeggen, ik ga 1 keer per week naar dansles. Perfect. Ik voel me al fitter alleen door te praten. Dat is de kracht van positief denken. Misschien willen onze luisteraars nu opstaan en zich uitrekken. Goed idee. We geven jullie 5 seconden. 1, 2, 3, 4, 5. Goed gedaan. Voelen jullie je wakkerder? Luister dan goed, er komt zo een voorbeelddialoog. Oh, spannend. Ik speel de trainer in de sportschool. Jij bent de klant. Klaar? Ja, daar gaan we. Goedendag, welkom in de sportschool. Wat is jouw doel? Goedendag. Ik wil mijn rug versterken en mijn conditie verbeteren. Heel goed. Heb je nu pijn of gezondheidsproblemen? Nee, geen grote problemen, alleen soms rugpijn door veel zitten. Dat komt vaak voor. Hoe vaak kun je trainen? Ik kan 3 keer per week komen. Perfect. We maken een plan voor jou. We starten altijd met opwarmen, bijvoorbeeld op de fiets of loopband. Klinkt goed. Daarna doen we kracht voor rug, buik en benen. Dat helpt voor een goede houding. Moet ik zware gewichten gebruiken? Nee, we beginnen licht en letten op de juiste techniek. Oké. En wat doen we aan het einde van de training? Tot slot doen we reekoefeningen zodat de spieren ontspannen blijven. Heb ik speciale kleding of materiaal nodig? Comfortabele sportkleding is genoeg. Belangrijk zijn stevige sportschoenen. Alles duidelijk. Dank voor de uitleg. Graag gedaan. We zien elkaar maandag om 8 uur. Tot maandag, ik heb er zin in. Beste luisteraars, oefen deze dialoog hardop. Wissel de rollen. Ik merk dat mijn woordenschat groeit. Fantastisch. Tot slot som ik de belangrijkste woorden op. Graag. Opwarmen, rekken, spierpijn, hardlooproute, proefles, stappen, sportschool. Ik herhaal ze in mijn hoofd, alles onthouden. Heel goed. Daarmee zijn we aan het einde van het sportdeel. Ik denk dat we een goede basis hebben gelegd. Absoluut. Straks praten we over een gevoelig onderwerp, ziekte en ook de dood. Veel mensen zwijgen hierover, maar je moet erover kunnen praten. Dat wordt serieus, maar belangrijk. Veel mensen zijn bang voor deze woorden. Hoe vertel je dat je een ernstige ziekte hebt?
Of hoe praat je met iemand die ziek is? Hoe begin ik zo'n gesprek? Wees eerlijk en rustig. Bijvoorbeeld, het gaat niet goed met me. Of, ik maak me zorgen over mijn gezondheid. Als het zwaarder wordt, zeg, ik heb een ernstige diagnose gekregen. Diagnose is het resultaat van de dokter, toch? Ja. Andere woorden zijn therapie, behandeling, prognose. Prognose betekent kans op genezing. Precies. Hoe leg ik een chronische ziekte uit? Zeg, mijn ziekte is chronisch, dus blijvend. Wat als iemand vraagt of hij kan helpen? Antwoord open, dank je, ik heb nu rust nodig. Of, help me alsjeblieft met boodschappen. Dat is duidelijk en vriendelijk. Voor naasten is medeleven belangrijk. Zinnen zoals, mijn oprechte deelneming. Of, ik leef met je mee. Heel goed. Vermijd clichés zoals, het komt wel goed als dat niet past. Begrepen. Hoe praat ik over pijn? Voorbeeld, de pijn is sterk of de pijn is draaglijk. In het ziekenhuis gebruikt men vaak een schaal van 1 tot 10. 10 is extreme pijn. Wat zeg ik als iemand is overleden? Velen zeggen, hij is rustig ingeslapen of gewoon, hij is overleden. Ingeslapen klinkt zacht. Precies. Kies woorden die bij jou passen. Hoe kondig ik een uitvaart aan? Zeg, de uitvaart is vrijdag om 11 uur. En als ik niet kan komen, Je kunt schrijven, helaas kan ik niet komen, maar ik denk aan jullie. dat is beleefd. Nog een belangrijke zin bij bezoek. Wil je daarover praten? Zo geef ik de ander keuze. Precies. Respect is centraal. Je kunt het probleem niet oplossen met woorden, maar mooie woorden kunnen wel troost geven. Ik heb een persoonlijke vraag. Graag. Hoe troost jij vrienden? Ik luister eerst. Dan zeg ik korte, duidelijke zinnen. Bijvoorbeeld, ik ben er of je kunt op me rekenen. Dat neem ik me voor. Een tip voor onze luisteraars. Oefen eerst alleen. Spreek verdrietige zinnen hardop, dan voel je je zekerder. Goede raad. Ik oefen meteen. Mijn oom is ernstig ziek. Heel goed uitgesproken. Hoe vraag ik naar bezoektijden in het ziekenhuis? Zeg, wat zijn de bezoektijden? En als ik bloemen wil meenemen? Dan, mag ik bloemen meenemen? Op de intensive care zijn soms geen bloemen toegestaan. Klopt. Vraag daarom altijd eerst. Hoe breng ik slecht nieuws via de telefoon? Begin rustig. Ik moet je iets moeilijks vertellen. Dan pauze laten. Ja, zodat de ander zich kan voorbereiden. Ik merk dat duidelijkheid helpt. Absoluut. Verhullen maakt het alleen moeilijker. Mag humor soms? Ja, maar heel voorzichtig en alleen als beiden zich er goed bij voelen. Begrepen. Wil je de belangrijkste zinnen herhalen? Ja? Het gaat niet goed met me. De prognose is moeilijk. Mijn oprechte deelneming. Wat zijn de bezoektijden? Uitstekend. We hebben veel gevoelige punten behandeld. Ik voel me nu veel zekerder. Dat doet me plezier. Ik denk dat dit een mooi slotwoord is. Klopt. Dat vat onze gedachten goed samen. Dit is een goed moment om af te ronden. Zal ik kort samenvatten wat we vandaag bespraken? Ja, graag. Een samenvatting helpt iedereen. Vandaag liepen we van eenvoudige doktersbezoeken tot zware gesprekken. Eerst leerden we afspraken maken, klachten beschrijven en recepten krijgen. Daarna spraken we over voeding, lokale producten, vegetarische wensen en beleefde bestellingen in het restaurant. Vervolgens kwamen sport en beweging. We legden opwarmen, rekken, spierpijn en kleine trainingsdoelen uit. Nu, in het laatste deel, spraken we over ziekte, pijn,
chronische diagnoses, medeleven en uitvaarten. We benadrukten korte, duidelijke zinnen, vervolgvragen en veel respect. Een rode draad was altijd rust, eerlijkheid en actief luisteren. Als je hebt meegeluisterd en de voorbeelden hardop herhaald, kun je nu zekerder over gezondheid praten. Gebruik de woorden in echte situaties, oefen met vrienden en wees niet bang voor fouten. Elke stap brengt je dichter bij vloeiend Nederlands. Blijf oefenen, blijf nieuwsgierig en zorg goed voor jezelf. Dank je, Marcus, voor deze heldere samenvatting. Graag gedaan. Ik vond het fijn om dit thema met jou te verkennen. Ik ook. Ik heb veel geleerd en voel me gemotiveerd. Beste luisteraars, bedankt dat jullie zo aandachtig waren. Ja, we hopen dat jullie veel nuttige zinnen meenemen. Oefen ze, spreek luid en deel gerust jullie ervaringen met ons. Jullie verhalen helpen andere leerlingen ook. Het gesprek van vandaag was intens maar belangrijk. Zeker dank dat we open konden praten. We nemen nu afscheid. Blijf gezond en optimistisch. En blijf nieuwsgierig naar het Nederlands. Tot de volgende keer! Tot horens.